De grootste les die ik geleerd heb, dat where ecology meets economy, dat is onze bedrijfsslogan, eigenlijk ook een metafoor is voor waar je eigen idealen, maatschappelijke idealen, gezondheidsidealen, duurzaamheidsidealen, de weerbarstige commerciële werkelijkheid ontmoeten. Healthy, fair, organic, zeggen we altijd. Dus gezond voor jou, sociaal verantwoord en ecologisch geteeld. En duurzaamheid begint natuurlijk tussen de oren. Dat noemen we dream, dance, deliver. Oftewel, als je iets duurzaams wil leveren, dan moet je moet je samenwerken. Want in je eentje red je dat niet. Daarvoor zijn de problemen ook te weerbarstig. Zich te realiseren, chefs, mensen in de horeca, kunnen het verschil maken door zich de vraag te stellen, waar komt dit product vandaan en welk effect heeft het gehad op mens, samenleving en milieu? Healthy, fair, organic. En het hoeft niet organic te zijn, als het om de hoek is en je weet precies, je kent die boer en je weet wat hij wel of niet gedaan heeft, dat kan ook prima zijn. Als je het maar weer individualiseert. Als je dat wat je doet, doordringt met menselijkheid. Waar wil is een omweg. Soms moet je wat meer die kant op, soms moet je wat meer die kant op. En iedere crisis is ook een kans. En corona is een unieke kans. Waarom? Omdat het niet lokaal, niet internationaal, maar globaal is. En de hele wereld even letterlijk zijn adem inhoudt. Ik realiseer me dat ik makkelijk praten heb, omdat ik niet in de horeca zit en onze klanten vooral retail zijn, waar de vraag naar bio enorm groeit, als gevolg van een versterkt bewustzijn bij de consument, dat het om zijn vitaliteit gaat. Het gaat niet alleen om het voorkomen, om het genezen van corona, het gaat ook om je immuunsysteem versterken, weerstand opbouwen. Wat niet alleen voor de mens, maar ook voor de natuur geldt natuurlijk. Hoe sterker de weerstand in de natuur, met behulp van biodiversiteit en ecosystemen, hoe groter de kans dat je dat soort pandemieën binnen jezelf of binnen de natuur ook onder controle kan houden. Maar daarvoor, dat zou ook te ambitieus zijn om als een eenvoudige groenteboer uitspraken te doen, en bedweterig, uitspraken te doen over wat een horecaondernemer zou moeten doen. Dus ik weet het niet. Maar ik ben ervan overtuigd en ik snap dat het heel disruptief kan zijn wat er nu gebeurt. Maar ik ben er heilig van overtuigd dat ook daar mogelijkheden zijn die binnen het nieuwe normaal passen.